Deze beagles wacht ze in de opvang van Koorstertille op een nij baaske. Ze binnen opvang troch de stichting Hulp en Herplaatsing Huisdieren. Het binnen proefdieren die het broek binnen in laboratoria. Vroeger lieten laboratoria ze inslapen, want ze konden er niks meer mee. Maar wij hebben aangetoond over de laatste 25 jaar dat ze uitstekend herplaatsbaar zijn als huisdier. Ja, het is een gezellige boel hier bij de stichting Hulp en Herplaatsing Huisdieren. En de beagles die hebben er zin in, die vinden het wel gezellig. Ik ga dan vanzelfs ook wel wat snoepjes zien nog. Maar de stichting doet dit al haast 30 hier en ek al die tijd herplaatsen ze huisbisten. Nou, hier nog echt wat lekkers voor die, jong. Maar het gaat nog altijd als het slietjagert, want in februari binnen ze begonnen met 80 hoenden en dan binnen er nou nog 30 van hoe. We herplaatsen er elk jaar zo'n 100 tot 130. Begin van het jaar hebben we er een heleboel tegelijk gekregen, 80 honden inderdaad. Maar in september komt er een aardige groep aan, dus het gaat wel door. Net Elsenien kan samen een beagle meenemen. De stichting zorgt specifiek naar de thuissituatie van de mensen die ten hoen gaan willen. Deze dames ook, die lijken nu wel heel erg vrij. Maar als die in een andere omgeving terechtkomen waar ze opnieuw moeten wennen, dan zie je een heel ander hond. Dan vinden ze allemaal heel spannend en zo. En dan moet je leren hoe je daarmee om moet gaan. Dus hoopt de stichting dat zij gauw oerstallig binnen. We zouden willen dat de staatssecretaris van Economische Zaken, die hierover gaat, dat die zijn belofte van destijds waar kan maken. En dat in 2025 de proeven op grotere dieren afgelopen zouden zijn. Dan zouden wij ons met veel plezier opheffen. Maar we zijn bang dat hij dat niet gaat halen.